Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromo we Wato Wispo Def Mama Sernang. Anyun Susrana se e karu po Archi de Prespartori. Sobu some bar o di Noordgomit Zuid, Oostgomit West, Wisp Def Mama Sernang. Ari Banyi Nanga Sturu, de ko Archi Prespartori en Miss Donja Nanga mi one time brother Brarot. Ja, mas argamo daw, de tide baka kuchading Presparu yung lesay taki. Ma fos biji, ates fos mi biji, ma bardes ma odi na trase. Ala den diaspora de Sernamang de ta trase. We barde odi en hoop dat asango falag bunda pe want usap. Ala kondre aba een probleem. Ook de man die dan Nederland of Duitsland op pe aba probleem. Ano Sernamang, dus we actie, we barde odi en hoop dat asango bunda pe ook toe aan ding. En zo mas argamo. Asatorde. So, en mi otaku asanti de. Tegenwoordig is de wereld zo boos dat men geen slechte bedoelingen behoeft om opgehangen te worden. Sobuso, ti dena dei, agron tapu ati e bronso dusdanig minosap zij gebeurt. Tak wins na wan bonsani i wan do, des meisje wan takrusani dat de natrobif chariga galig. Ja. Direct en dat no kan. Isabi toch. En wat interessant de taki, wat ik nu doe, weet gij niet. Maar na deze zult gij het verstaan. Je verstaan. Het lijken wel harde woorden, maar zo lees je in takasani, lek fasande. Unom go pepe asani, want a pepe dati e chapori en dat no kan. Nee. Je verstaan. Want miserve kwechip chito. Ja. Zo, dat wordt takator van brede project. Ja, ja. Mi bredi dat asan dat start baka. Ja, Sabep sa enga. Ja, want luko no. First lady, begin Ja. na nga mga project. Da may kare mga broeder project die score op ching. Ja. De score, dat betekent dat ching ga score dat mga brede de, Ja, ja mga brede, brede, ja merki. Ja. Ala den to dati. A eerste fase. Ja. As ma begin na nga sa nati, first lady begin na nga to dati. Op een gegeven moment, je ziet de sma, bepaalde sma in Sernang. Ja. Je vraagt me zich af, sada mij vindt boem eigenlijk. Jere jaso. En dan maak ik kot a odo. Kijk in Nederlands. Ja. Tegenwoordig is de wereld zo boos dat men geen slechte bedoelingen behoeft om opgehangen te worden. Nou, dat men bedoel. Ja, ja, ja. Je verstaan. Mhm. Omdat i abi wan aantal libis mai waka lonti na kondere ja kan in goron tapu tuara. Kan je ook. Maar met tako voor Sernamang, mina Sernamang. Dus dat. Dat is maar peden doi de in a so Ja. dat hij verslijt. Mhm. Vast zo. Dat hij borrel, hij is olo, omdat de hoorkraak zijn zwartkijkers. Dus mijn hoorkraak voor ons aan kan go even verkeerd. Ja. Want me bedoel dat brede project disi. Na, want to bedrijf, pot de edeka wang, bakroso, de man de bakker en zo, dat de man tak wil ondersteunen a first lady na nga project. Dus ano sensi fu a kongres heeft. Na de Nee. handelaren e pot wasani. Ja, Mhm. dus ze geven terug aan het volk. Ja. Aan de kinderen. Ja. A toekomst voor Tamara. Mhm. Dat zelf nog bom. Dus dat is dus if Lucas ani mazar gambo. Want meer a eerste fase ja. Dan Ameriki pori. Ja. Dat is mijn eigen. Ja. Dan a verpakking no boom. Dan disi. Maar je vraagt is even af hier no. Die a eerste fase stapu. Want Ja. dan ben je want 3 motor. Ja, ja. Dus mijn check fase aan Euroko. Mhm. Ala de skoro sa misabi sabe kis a bredetori. Ja. Na skoro sa no kisi. Ja. Ala mabi jobo ta yung otasane ko baka 1 de pchi eka skoro trauma is ribi Ja. omdat ang rekir Ang de. rekir. De ma fola kasani. Ja. Dus first lady lukatori nanga de handela de sai taki. Ja. Dan go fa tweede fase. Zo. Tweede fase ko no. En dat jullie gewoon toe. En ma bi tide. Ja, maar begint die idee. Ja. Tide ma start. Ja. Ja. Sanati. Ja. Dus dan met taki here no. Ala des ma di be ab negatief san de ma be de san negatief. Go lukator boom. Yuna Sernamang. Lukator boom. If first lady nanga de businessman kan je de ching voor jou brede dringa merki Ja. nanga de rest nanga fruit volgens mij ook. Ja. Dan eigenlijk om tak jou dis nou boom project. Jere ja, mamo takwa sani tok. We libin Sernam. Ja. Mi se refi, mi no kwecha wantara kondre mi kwechin Sernam.
Merti na o moeilijk zijn, fino sabgo omangeng e koti. Dat desmam sabi. Ja. Dus dis na suta duna espressi. Hmm. Espressi asma olib a merti fa porif ka sorgoron taputaki de jipor merti. Ja, toch. Omdat inolop a first lady. Omdat inolop a regering. Omdat inolop a president. Of omdat inolop a schoolhoofd. Dat jong doet dat die voor zijn de dat nou wisati abi toch. Ja, toch? Zo ben je tori. Want uiteindelijk in Luku eigenlijk het doel naar voor de kiezen ja oso. Ja. Ik is des aan dappe. Dat Juist. na tori eigenlijk. Want misschien bepaalde juffrouw zijn Ja. misschien dat pepe toch? Collega de san misschien nog nyama sanati want as een pori dat is hebben toch? Ja. Maar je Luku je if you ping no mag nya geen probleem. De chine yang. Wat kan je abe boom maar echt de mofina wan. Ja. Is er Den die abe van nodo. Juist. Asa de wan mooi sani. Na dis na so fara santo. Mhm. Die a regering dis be op AOV toch. Ja. Da wan biji man. Wan matif mi te amatak fa. Asa no boom da yo tursa karta go na machine. Ja. Amatak mino wana money wanta mon afchan. Ja no. Ja. Sama siya. A sosos may denki toch. Ni marakana mandat amancha morning bato. Hein? Amancha morning bados. Amana- Amanadati. Amat na Ma- amande kurutu. Dat. FAOV jumpo one day moralati. Amai klagen. Amen klaga. Ja. Da mata ka sa isap chan. Ja. Mata chan pa yan. Achane pure na broekzak kapot. Ja man no. Ja. Kan We met ele gere if de makanji de sanat ook tu mioteki. Ja. En as isa no chan. Meneer mi pa belasten tu to. Ja toch. Mi pa belasten dus ala de torati meneer. Maar mi stort AOV toch. We no dus ala de torati. Ja. Dem kisa sensi. Kan Maar maar no stort. ja, maar je hebt dit type smarat toch? Soms je vraagt, je hebt jongen, pa marat moto jongen, moto. Amanaf ja, of naar Jupiter ergens, zeg maar, hoe de, Nee, amak moda sani mino sabiara kan de London. waarschijnlijk dat ze amang moto. Ja toch? Maar ja, belangrijk, de tweede fase in Beijing, het broodproject, die dinama start, en we hoop dat alles aan gaat boom, dat de China tevreden, want if je naar Breda also en je gaat scoren, je volgt wel les, je varas review. Of je tegen je vrouw me ede had niet, want ik ben niet, of je draaierig. Ja. Ala den wana tkati, iberi ati, ala wana ati. meselijk worden kalok toe. Dus uno van programma is het is een heel goed project. Ja. Mega sango doro, vooral nu in een tennisje allemaal bij moeilijk. Ja. Je begrijpt toch? Iedereen heeft het moeilijk. Iedereen heeft het moeilijk. Ja. Dus het is So, maar asandis mim taken. goed. Mhm. Luku allemaal elibi na een bepaalde maatstaf. Ja. Dus familia, a niveau meer lieve standaard. Dus a niveau sa mi elibi. Ja. Dan mim leer libi na een niveau dati. A moment, wan san contact mi no man, aben so bradi morolek fosi, dan mim pas mi aan. Mhm. Moet ik me aanpassen en mim go suku wan sani, fu do, fu sorgu taki, me cha balans kon in alibi. Want asanti ne go leren in buku, fu cha balans ko in you libi. Nee, je leer you serefi tak yere no. Mi ben yan fos ni cha brede alamanteng, masan ko moeilijk men yan diri. Mhm. Ano taki bere ne furu era. Ja. Dat is zo. Huh? Dat is zo. Bueno, en dati we proberen fu chardes makon. Gome kwa mind shift Mhm. inu libi. Fu sabi taki, yung go marchi you libi. Yung go set you libi. Im go budgeter. Mano alap chi weshe washe de jumpo contact damine worko. Damine disi. Nee, seref ye do. Ine do no wansma. Want asma di denk tak ye do, abes kapu adrei. Mhm. Dufi fute chis watara. Ma you ne mek moeite pour de dufi pota hei grom. Lek yo got na pu de ye kurutu, ye kosi, ye rigeri. Ano absen. Je komt niet ver. Na wan presietan. Alek de mandi, sama fenom chimona mai gwa dansi. Of aan go bij een portie nyang. En nyang uitgebreid naar die dat die wordt. Ja, die dat die wan mai ja uitgebreid. Dat tama wichi manteng. Ja, maar klaar baga. Ja, da se abedi wa Klari. fadong Is dat klari. En da as excuse amo aksimi if ano abrek funya manya dati. Ja. Ma yere ja shwiti nya de na fas de na ala fasiara. Ja.
Want mi kan met een bonk op een jaswiti. Zo simpel is het. En ik moet ook tevreden met mezelf zijn. Isabi toch? En als man met me de tevreden aan mijn serefi. Mi moest met mijn serefi tevreden aan mijn serefi. Na mi aba ik aan een terrasma. Dus dat. Je begrijpt? Ja. Zo. Maar ze gaan we zazande. We gaan morgen varen We want gaan dan morgen met varen. Luku. Ja. LVV. Isabi toch? Meer lanti. Oji de alisman. Ja. Ureum. Jimatori. Lanti organiseert Urium Gidemanati. Ja. Maar voor kleine landbouwers. O de Jima. Ano de bijiwang sabi wala to. Dus de man die opkoudt kwam 2 hectare. Dus de man biji na de man die op 50 hectare. 50 hectare. 50 hectare de man de kisi. Isabi toch? Ja. En de man eigenlijk naar de man die kies rattenplaag. Een overstroming. Oh, dus zo'n soort compensatie. Juist, de sanati. Dan man tak jere nou de manati kisi. En ja man sang praat ook toe 30 hectare. Ja. De manati, want asa nou een boniego toch? Ja. Een bon afgiftebon sani. Ja. Dus if je nog kisa sanati en je praat 30 hectare, Ja. dan mag lomsa continu na LVV kantoro. Ja. Ja. Dan kisa bon. Ja, kisabon. Alsnog. Ja. Dus dat, maar, anotamara, dat je jere taki ja ubarate plaag, en dan No. disi dat die dat je go op AliExpress. No. Dat ne play toch? No. Oké. No. Dus je begrijpt dat je, ala de manati, de man kan go, want kom je nou 18 dusu saka de man chako. Ano sportu. Na boefuru. Na bonfuru, ja. En amani chare ko na de handelaar. Ja. Amanta keren nou, staat zonder rente. Ja. We gaan paaien, maar zonder rente. Oké. Je begrijpt toch? Dus na kille. Kilo. Dus je begrijpt dat je, als aan die sarema doet, na voor eigenlijk, je hebt 10 landbouwer. Ja, voor je hebt Je de hebt de man. man. Je hebt de man boost. Ja toch, je hebt Je de man kan man. gewoon een beetje op drie. Ja, vooral. De man heeft een probleem dan Arateplaag. De man is relatief, toch? Ja, de man ratenplaats beklaagt- zijn. de man Dat beklaagt zijn toch ook gevaarlijk zijn. Ja toch, de man heeft maar oostvoeren worden. Maar aangezien je takasanda, dan ga ik naar klein formaat. Ja. Alata nou moeilijk zijn. En als aan deze juno kan bestrijden, alata dat buurman ne bestrijden. Dat buurman ne kwetje. Dus dat hier. Dus, dat we de kleine huishoudens mee, dat met de sap dat die taki, efficie alate la parasi Ja. e krent op sani, dat janga buurman stem af dat je een onverdelig ding. Ja. Want, en isabi asos matede toch dat is daar voor door. Ja. Dat is bonjo troa grond, je disi is onhygiënisch. Ja. Amano boom. Ja. Je verstaan? Dus dat alate konyang. Ja. En tode konyang. Dus dat En hier. petode kos netje kontu. Alle de man die. Dan voorzichtig gaan aan voor rala periode zou wel niet. Ja, maar ze gaan ook toe een belangrijk sansang. Want Chan bedap hè, na Nikeri. We Ja. praten aan niet toch? Een belangrijk zijn ook toe een fabriek op het jaso voor parbold alisi. Is dat parbold? Is dat alisi? Dat is een speciale alisi hè? Ah, daar zeg je wat. Ja, een speciale alisi. Oh, een speciale Toch alles lezi. maar. Ja, die neem je gewoon wet alesi. Juist. Dat neem je parboil alesi. Parbold. Ja. De mij kare ja. isa fanana kare. Kuka alesi. Maar die man met moksali zeggen, no? Soms Ik kan met moksa lesi. Ja, kuka alesi de Oh, kuka kare. alesi. Oh, oké. Asonana kare. Oké, dus dan Kuka was dat alesi. op een Nikeri. Je begrijpt dat je, als aan het koop parbold, die kan exporteren. Toch? Ja toch, de mij stomen toch. Ah, Na dus stoom. Dus ala de to dat hij, Chan, president Godape, op een fabriek dat hij, ding, Urien praat hij, ala de to dat hij. Maar saf rasane wani. Ja man, met tegi. Wees je legt in de tunnel. Ja. Daarom pres, Adekatu mabi. natuurlijk, daarom pres Godape, voor ala de to de handelingen dat hij. Je weet toch? Zo. Dus, ala is aan het zo. Mano dape wago. No. En wat hij Zo na Dape kari te? komtori. ja, Sama fa waka dape wan miyera ma mitanga wan kafale biji ja, leder. maar mitanga premier voor Zuid-Korea. No me grape Met ara. tegi. Zuid-Koreano op chikondra ara. Betegi, dus amata amang, amana van maar hang duk su. Ja. Hang dik su, amata amang en ama nodig aan uit ook te dat no. Ik kon me kondre ook attack over samenwerking. Jereja archi boom.
Nana sasa bayo kromo kijk luku jere luister. Mhm. Dus a premier nodig a president voelen. Ja, ja. Dus dat want dat mensen tekenen. Ala de torati. Dat me Ja, bedoel. ja, ja. Dus En dat die kon, Mhm. mo takanga mga yo taki. Ja. Fu, dat me ondersteunen tak landbouw na desa dat. Ja. Want dat me verstaan. Ja, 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 ja. Ala de Dus- torati. Dus ala jepi. Mhm. Waarvan nodig. En daarom is het belangrijk voor je buitenlands beleid moet strangen. Mhm. Je verstaan. Imus mango. Imus mango, mango. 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 Dat zeg je wat. Imango. Want me bedoel taki. If is donja. Dat is don de lobbyani. Je lobby to ano. Wa manoka koluku media Ja, yo. en dan kan. Nee. Im goes revi. In goserefi. Dus dat is. Dus je go kawache en dape. Juist. In je loba nu na chesting. Nee, je go kawache en tak. Hey, mi doro kontaktori. En op de sodaki, i wan go my no mango. Dat Dat de tu. Nee, maar dat I wan go my no mango. Dat taku. Wat probleem dat pe? Dus- Dat takatori. Dus chan, dan gaan minister buitenlands zaken. De man go, dan heb je met de bieman, dan heb je tak de tori. Voor man ontwikkeld zijn naast revi, de man jep unu, ik had takitori, tak hier en jep mi. Ja. Op zo'n gebied. Want nee heb je, ja, kan je nog krijgen. Sasa euro komen zeggen. Juist. Dat is belangrijk. Maar ja, amataki, aan Zuid-Korea maar premier. Ja. Dus als we nodig gaan uit, dan hoor je het op die allemaal gewoon tracie. We tak allemaal over samenwerking. Ja, want ja, zo de samenwerking tore komt. Mm. Want de man voor Aruba. Ja, De man kon doen landbouw toe. ook toe. Ja. Ja, dus ja, dat zijn ook. Ja toch. Mm. We, daarom mek me tanta kentaki. If unu ne dus maar de die wan do. Ja, En mek unu lasa train. nee, Dus dan moet je doen. natuurlijk. Isabi toch. Ja, maar zeg maar ja, kijk, die komt niet bij dit. Iyan keti koti bede. Mhm. En lugu mi otaka sandati mi e fening 160 jaar Prins Pari a fasfa a president Charen. Mm. Want de man taki over fade mai karasani a torfa koma. Mhm. Ja, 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 dus excuses doe, ja. isabi toch. En a premier taki wan koma de baka asani. Dus dat wan taki de mongo luka tor moro fini. Ja. Luku fa wo ondersteun voor wo jepi baka excuus. Ja, Dus asan no deso taki yoga sociale zaak de taki mina na komeling voor slaaf da mem chiswa money. Nee, mino denk taka sasa ne worko. nee. Asan no worko trafasi Mhm. waarbij iedereen kan komen aan boord. En Ja. een weken beter. Desma do vindt dat ja, inobe disi, inobe dati. Want we is van of van, wala malale heronder Ja. in akonder. Ja, zijn projecten toch? De elkaar projecten allemaal vind je. Allemaal vind. Dus dat die, Allemaal die in een project. Je Ja. moet in wani, dat die. je verstaan. Mhm. En dan, a vast president voor Masar Santoki, Chara Toriko. Ja. En a vast stellen op toe. Mhm. In een optok aan de sandati. De vader des vaders land. Kote kwa ilu kusani. Onze nationale reactie op de excuses moet nog komen. Wij zullen samen met de gehele Surinaamse bevolking eensgezind werken aan een breed gedragen antwoord, zoals ook dat geformuleerd door premier Rutte, het beleid achter de komma. Onze reactie, geachte aanwezigen, op de excuses moet van even grote historische waarde zijn als de excuses van Nederland. En we hebben geen keus, omdat de wonden van 300 jaar slavernij niet makkelijk weg te maken zijn. En bij de excuses wordt er ook een bijzondere verantwoordelijkheid gelegd op de schouder van ons als Surinaamse nazaten van de tot slaafgemaakten, inheemsen en contractarbeiders. Ja, lobby brada sisa, u abwa verantwoordelijkheid toe. En de ogen van de wereld zijn nu gericht op Suriname. En wij zullen als volk deze wereld moeten bewijzen dat ondanks onze uiteenlopende culturele belevingen wij in staat zijn om bij elkaar te komen en gezamenlijk als broeders en zusters te kunnen werken aan onze eigen heling en onze eigen toekomst.
Heling die uiteindelijk moet leiden tot zelfbevrijding van ons volk. En bij vrijwel elke viering van Kitty Kotti staan wij stil bij de vraag of de ketenen die ons gevangen hielden daadwerkelijk zijn verbroken. En wat wij zelf kunnen doen om vrij te komen van die ketenen van de moderne tijd. Deze excuses vormen een goed begin voor de heling en bieden ook kansen voor de doorstart van de relatie tussen onze landen die nog lang met elkaar verbonden zullen blijven. Wij moeten deze excuses gebruiken als opstap om onze volkeren dichter bij elkaar te brengen. Wij moeten ook ervoor zorg dragen dat wij samen optrekken om economische ongelijkheid aan te vechten. Om armoede te elimineren. Om de uitdagingen van klimaatverandering het hoofd te bieden. En om te zorgen voor uitbanning van elke moderne variant van slavernij. Niet alleen in Suriname en of Nederland, maar op de hele wereld. Ja, dat doe je dat hij. Dat hoort het zo. Je snapt toch? Je moet man go tussen afvolk. Go prisiri na afvolk. En dat ino man abduveng. Maar toch de man abwansane taki. Archi man lukuman na nasa sabayo kromo. Ala liba estrunga se. En na so a president disi. E shi alibi in Suriname. Je sabi. Want me je wan pluimpje want dat dekati. Dek abara. Onder zo'n omstandigheid. En toch die daarna die. Ik kan weer biji koto. Ik kan weer sari. Ik kan weer sani. Fire kare de jampane se weer. Isarong. Isabito. Voor make it chiprisiri in alibi. Ala di ataranga. Dus dat want taki. Na lek wan volk onko libi. Nanga kuserefi. Want if you know fenwa man. Die beteka dekati disi. Futak yere no. Mi eteka dekati. Mi edwe me pura kondri na toko dade. Da. Die de fabo de die de. Ano mooi. Nee, helemaal niet. Ano mooi. Me goede eerlijk. Ja. Mevrouw. Ja toch. En daarom meki. Mi etak disi. Ko archi wan poko. Want if je libi no garas also. Ino me frini stong. Nee. Want je borgo e jipre. Ko aga poko. Ja. Said if you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take blows, brother, don't throw blows. If you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take blows, sister, don't throw blows. Harm no man, let no man harm you. Do unto others as they would do to you.
stones. No, and if you can't take blows, why don't throw blows? Said if you live in a glass house, not throw stones. And if you can't take blows, sister, not throw blows. You build your world on lies and illusion, but you never know that this is the conclusion. No chance, no hope for those who kept it a-going, 'cause you never know that the truth was showing. And if you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take those, brother, don't throw those. Said if you live in a glass house, not throw stones. And if you can't take those, sister, don't throw those. I'm on this earth to give your praise, and all I ask for is longer days. I come to do the things that are right, and if you don't like my doings, we're gonna fight every time. And if you live in a glass house, not throw stones. And if you can't take those, brother, don't throw those. Said if you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't take those, don't throw those. Said if you live in a glass house, don't throw stones. And if you can't So, whether do yera po dati. Da sabi wante yun. Taki. Tuna nga diri no de. Na wano mo. Turusya ni nagorong. Para nga sani. Makya ekonomi swerbar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Det na pe kwant jaja sar na mouwfond. Jaja sar na uma. De na fif ges scandeer luise. Scandeer luise nga de plantjes. Dat neng. En mine na masar deng na ti gambo. Ja, maar volgens mij tabu, ja, takanga desa na baga, funo trowe doti tap strati, want misschien de mafi, de ma bede 1 juli, maar de druk bezig, maar je met papiera beda strati, anga plastic batra. Dus mi ek sunu nogmaals, die ouwe fees, de is wan baki dape, de dringasani, of je nyawasan, de trowe go na baki, de hoor you kondre senang kring. De kan nak tapi borsu, dat mi bede na fees, maar mino sorgu dat abruya, mi sorgu dat atang kring, want mino trowe no batra, of no plastic strati. Met aku grantangi, te wantralis baka. En hij begint altijd in Jozo. get up, stand up,